Ik ben het schaatsen eigenlijk alleen nog maar nog meer gaan waarderen. En ja, erachter kwam dat ik dat nog steeds het allerleukste vind wat er is. Pukkie, was een snoepje? Zo, was een snoepje? Zitten? Goed zo. Het gaat weer een stuk beter met Femke Kok. Nadat ze 2 maanden besmet rekken met het CMV-virus. Na een zwier maar goed trainingskamp krijgt de reetriets de klachten. Ik merkte gewoon dat elke training die ik deed weer in te volle. Ik voelde gewoon dat ik heel weinig energie en ja, totaal net herstelde. Ik hield gewoon heel tijd les van mijn benen. En normaal herstel ik juist altijd super goed. Dus dan heb ik daar nooit les van. Dus toen dacht ik wel, ja, dat klopt net. En ik kreeg heel veel pijn in mijn hollen. Ik kreeg echt heel veel bonkende, ja, pijn in de hollen. Dus dat klopte ik echt. En dat heb ik was ik nooit. Dus toen dacht ik al helemaal van, nou, dit is denk ik net goed. In die periode gaat ze alle dagen te kuieren met haar hoentje, Puk. Als de hullen daar binnen zit, daar wist ik net echt beter van, denk ik dan. Dus dan, elke keer als ik even boeten wie west, oh sorry, je struikel je. Dan wie is wel weer opknapt. Och, dit is echt net oké. Kom eens. Ze is net zo goed te sturen, hè? Nee, ze roekt van alles volgens mij. Puk is gek op aandacht, blikt ek onder het interview. Dan, oh die zit even in de knoop. Wacht even, ja. Kom eens, dus is in de knoop. Ja, zo. Oh, je weer even om 4 terug. Oh, wacht, ik zal even een rondje eromheen. Pukkie. Stop. Goed zo. Wat had de oren man mij daar dienen? Wie wil even een klap en moeilijk om niks te doen, of eigenlijk vrij weinig. Dus dat we even een hele omschakeling, want het is natuurlijk altijd in het ritme 2 keer daags trainen. En ja, naar dingen taalwerkje en dat wie er nou in één keer net. Dus dat we wel even heel erg wennen voor mij. En nu krijg ik weer steeds meer energie en voel ik me een stuk beter. Mijn bloeduitslagen, die ben ik elke week weer beter. Dus ja, dat jouwt nou wel hoop. Dus eigenlijk is het wel goed. Zo'n een paar weken stiert Kok weer op het ijs. Ik had ze mij de ploeg op trainingskamp West. De 2-voudig wereldkampioenen op de 400 meter hopen het op korte termijn bij wedstrijden te rijden. Het wichtigst is voor haar het NK afstanden in februari. Daar kan ze haar plaatsen voor het WK afstanden dat in maart is. Daar hoopt ze toch nog wat van haar seizoen te meiden. Dus eigenlijk heb ik een soort van geluk dat de WK-afstand salet is. Dat ik hopelijk nog tijd heb om te herstellen en om weer wat omvang te draaien en beter te worden. Want ik heb natuurlijk wel wat inleverd als het 4 weken net schaatst en ja, vrijwel bijna niks dos. Dan levert zeker wel wat in. Dus ik hoop dat ik dat weer een beetje dan kan opbouwen. En al wolle je als topsporter altijd fit blijven, een drege periode is ek weer ene goed voor. Ik ben het schaatsen eigenlijk alleen nog maar nog meer gaan waarderen. En ja, erachter kwam dat ik dat nog steeds het allerleukste vind wat er is. Want als het is maar iets net kist waan, dan pas beseft hoe leuk dat iets vindt. Want ik miste zelfs gewoon de stress om naar een wedstrijd dat te werken. Goed zo.